Tudun, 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 tudun. Spannend. Dus ik ga de lijm van Devon. Wat ga je nemen? Paw Patrol? Er zit zeker de lijm in. Devon, Emily, Devon. Wij gaan een slime challenge doen. Kies de juiste pennenzak. Zelfs mogen jullie om de beurt een pennenzakje nemen. En alles wat erin zit, mogen jullie in de kom doen. Wie de mooiste slime heeft gemaakt, is gewonnen. En mama, die gaat beslissen wie er wint. Wie gaat er eerst beginnen? Ik. Dan gaan we bladsteen schaar doen. Bladsteen schaar. Wauw, Emily. Goed zo. Welke pennenzak ga jij kiezen? Deze. Oh, je weet het al. Oké, nu ben ik benieuwd. Wat zit daarin? Spannend. Wat zit erin? Dit. Mooi glitter. Glitter. En lijm. En een lijm. Wauw, dat is al keigoed. Lijm is heel goed. Ja, lijm is heel goed. En wat staat daarop? Ik weet niet. Rood badolie. Spannend. Ja. De lijm er al mooi in. Hupseboom. En Baby. badolie. Oeh. Hoe krijgen we dit nou weer? Hoe krijg je dat open? Ik weet niet. Draaien misschien? Draaien? Oh ja. Ah ja. Oeh. Ik kan niet te veel. Ja, oké. En wat heb je nog? Mooi glitter. Mooi glitter. En welke kleur is dat? Mooi roze. Roze-paars, ja. Inderdaad. Wow. Er is nog. Dat is veel. Kijk eens. Doe er maar alles in. Ja, upsboom. Devon, jouw beurt. Wat ga jij kiezen? De dino's. Wat zit daarin? Verf. Verf. Wat zit daarin? Ik weet wat dat is. Wat is dat? Ik weet het. Elastiekjes. Elastiekjes, ik denk het ook. Groene glitter. Groene glitter. Oh. En Nog meer groene glitter. Ja. Ja? dat is een mooi brolletje. Woeps. Mama zal even helpen, hè? Voilà. Zo. Groene glitter. Ja. Doe ze er maar allemaal in. Zo, lichtgroen. Ja, hupski. Donkergroen. En nog donkergroen. Ja. Kijk eens. Wow, dat is wel mooi. Ja, dat is heel mooi. En je hebt nog wat, hè? Elastiekjes. De spaghetti. Ja. Groene elastiekjes. Zeker. Hops, kijk. Kleurrijk. Ja, Emily, jouw beurt. Wat ga jij kiezen? Laat eens zien. Deze. De zeemerminnetjes. Oeh. Wat zit daarin? Oeh, wat is dit? Ik weet niet. Ik denk schelpjes. Oh. Hele mooie glitter. Blauwe glitter. Wauw. En nog meer. Oh, nog meer? Oh. Wow, zeg. Dat wordt mooi. Doe maar alles erin, meisje. Eerst de blauwe glitter. Wow. Oh. Dat is heel mooi. Kijk, wauw. Het komt er zo uit, hè? Ja. En wat is dat? Oh ja, ik had gelijk. Ja, schelpjes. Wauw. Dat is een mooie. Die zijn mooi. Heel mooi. Devon, jouw beurt. Welke ga jij kiezen? Oeh, met de smileys. Ja. Of wat is dat? Emojis? Smileys, denk ik.
Emojis. Emojis, Dat ja. denk ik toch. Oké, wat zit daarin? In de emoji. Spannend. Spannend. Wat is dat? Nepnagel. Nepnagels. En wat zit... Oh, lipgloss. Oh, dat wordt zo mooi, Devon. Ja. Alles erin. Oh, Kijk eens. dat is mooi. Dat is heel mooi. Regenboog. Dat Ja. komt ook groen uit. Mooie nageltjes. Ja. Oh. Alle mooie nageltjes erin. Oh, kijk eens. Wat vind je, Devon? Niet Niet mooi. Emily, welke ga jij nu kiezen? deze. Oh, Elsa. Elsa. Is die zwaar? Ik hoop dat er iets zit. Wat zit daarin? Nee! Oh. Wat is dat? Wat is dat? Lijm? Lijm? Oh, lijm! Lijm. Mooie glitter. Wauw, nog meer glitters voor Emily. Nog meer. Wauw. Devon, het wordt tijd dat je ook lijm gaat fixen, hè jongen? Ja. Ja, want er zijn maar nog 3 keuzes. Oh, die zien er mooi uit. Wow. Dat zijn kleine hartjes. Wauw. Oh, kijk eens. Nou, een mooie lijm. En welke kleur is dat? Ik weet niet. Welke kleur is dat nu? Groen. Donkergroen. Donkergroen. Oei. Oei, oei, oei. Gaat dat mooi zijn? Oh. Dat is wel mooi. Oh, jawel, kijk. Devon, jouw beurt weer, jongen. Welke ga je kiezen? We hebben Spider-Man, Paw Patrol en Mickey Mouse. Ja, Mickey Mouse? ik denk het. Oh ja, denk je het? Zit daar jouw lijn in? Nee. Nee? Wat is dat? Wat is dat? Hier kan ik niks mee. Kan hier niks mee. En weer lipgloss. Oh, Devon. Oh, nee. Oh, jammer hè, jongen. Ja. Ja, jij moet lijm hebben. Geen lipgloss. Ik kan zelfs misschien lijm hebben. Jij hebt er al 2, hè, jij? Ja, maar ik wil er nog hebben. Een van Devon pikken. Oh, die is wel mooi rood, hè? Ja, wel. Rood. Of roze. Nee, Ja, roze. Ik weet- rood-roze. Ik weet het niet zo goed. Misschien donkerroze. Ja, dat kan ook. Ja, Ja, ja. donkerroze. Ja. Moet ik echt 2 van deze? Ja, alles wat erin zit. Wat is dat? Ja. De nepwipper. Oh, Devon. Dat ziet er niet heel Oh. mooi uit. Zo mooi, Devon. Ja. Oh, moet er wel in, hè? Wat vind je ervan? Heel lelijk. Heel lelijk. Dat zijn een soort van stickerswimpen. Ja, dat is waar. Kijk eens, alle wimpertjes er mooi in. Dit is Emily! zo groot, dus ik ga de lijm van Devon pikken. Wat ga je nemen? Dus. Paw Er Patrol? zit zeker de lijm in. Oei, oei. Spannend, spannend. Wat is dat? Ja, hier is de lijm in! Zit er lijm in? Oh! Oeh, foamballetjes. Een mooie verf. Verf, wauw. Misschien zit in Spider-Man ook nog lijm. Oh, we zijn wat vergeten, Devon. Wat dan? Kijk eens. B. Babyolie. Dit is geen babyolie. Nee? Baby lotion dan. Ja. Ja. Oh. Wow. Oh. Emily. Ja, die was je vergeten. Wat is dat? Zoveel? Ja? Tuurlijk. Oké, ja, je doet maar. Alles. Alles heb ik. Alles. Emily heeft de foamballetjes er al in gedaan. Wow. Misschien zit daar ook nog lijm in. Ja, misschien. Ja, wie Ik denk weet. het niet. Ik ben benieuwd. Er Ben waren benieuwd. 3 zak. Wow. Kijk. Jij hebt zelfs zoveel slime, jij?
Je hebt al 3 busjes erin gedaan van leggen. En doen. Goed doen. Zal mama weer een beetje helpen? Ja, er komt bijna niks uit. Moeilijk. Ups. Beetje schudden en jij zegt stop. Moet lekker veel in. Lekker veel blauw. Ja. Ja, dat is wel genoeg. Is het goed zo? Ja. Oké, voilà. Tudun, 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 tudun. Ja? Nee. Zit er lijm in? Nee, wel. Laat zien, laat zien. Lijm. Ja, er zit nog lijm in. Wow, wat een geluk. Wat een rode. Rode? Nee, of Oké. roze. Ik denk meer rood. Ik weet niet. Ja, roze. Rood, kijk eens. Wauw. Ik ga gewoon alles erop doen. Wat een geluk, wat een geluk. En wat zit er nog in, jongen? Glitter. Glitters. Wacht, hè. Zwarte. Oeh. En Rode. Wow, wow, wauw. dat is wel mooi. Dat is mooi. Dat was ook nog de goeie. En de zwarte? Oh, zwarte glitter. Wauw. Dit is Emily haar slijm. Ja. Oh, dat gaat zoveel worden, hè, Emily? Ja. Oh, zoveel slijm. Ja. En Devon, hoe ziet jouw slijm eruit? Ah, ik vind die eigenlijk ook wel cool, hoor. Heel cool, maar niet zo heel Ja, mooi. ik vind het kei mooi met de rood en zwart, hoor. Ja. Rood en zwart vind ik wel mooi. Ik ben benieuwd. Eens kijken. Oh, Het jee. wordt schoon. Oh ja? Bij mij is het... Oh nee, Devon, hoe ziet het eruit bij jou? Dat is heel chic. Ja, is dat chic? Ja. Kijk, het krijgt groen door het lijm. Een beetje regenboog. Eens kijken. Nou, kleuren. Oh ja, kijk, verschillende kleuren. Maar dat wordt groen. Eens kijken naar jou. Oh ja, het gaat groen worden, Emily. Misschien nog wel mooi. Met Ja. het blauw. Oké, Emily, na veel roeren ziet het er zo uit, hè, meis? Ja. Doe eens roeren. Hij is klaar. Ja, kijk eens. Wauw. Oh, mooi. Ja. En Devon, jou is ook klaar. Na veel roeren. En jou ziet er zo uit. Wauw. Kijk, een mooi schelpje. Deze ziet er mooi uit. Ik zie hartjes, schelpjes, foamballetjes. En welke kleur is het nu? Nee. Wat kleur is Grijsachtig. Ja. Grijs. Grijs, blauw, paars. Ik denk grijs, maar met de kleuren maakt het heel mooi. Eens kijken. Oh, die voelt wel lekker. En met vingers gaat het ook heel goed. En is die stretchy. Wow, kijk. Ja, die is Ja, stretchy. die is echt stretchy. Ja, en ik vind hem ook heel mooi van kleur. Kijk eens. Wauw. Verschillende kleuren in. Wow. Ja, kijk. Ja, die gaat... Oh, die is heel stretchy. Wauw. En nu Devontje. Eens kijken, hoe ziet het eruit? Wow, dit is een erg groene kleur. Ja. Ik zal ook eens even voelen. Oh, maar deze is wel lekker zacht. Ja. Oh, wauw. Oeh, ja. Ja. En, oh ja. Oh, die is zacht. Dat had ik niet verwacht. Die zo zacht ging zijn. En is die ook stretchy? Ja, eens even kijken. Wow, ja. Stretchy. Woeps. Stretchy. En de kleur, ja. Er zit zo van alles in, hè. Het is niet zo'n mooie groene kleur. Nee, Zal ik het zo zeggen. En ik zie de nagels en de elastiekjes. En waar zijn de wimpers eigenlijk? Die zitten denk ik helemaal van onder. Waar zijn de wimpers? Hij verstopt al het roeren. Jullie hebben allebei goed gekozen. Maar er kan er maar eentje de winnaar zijn, hè? Ja. En wie gaat het worden? Devon, Emily. Devon, Emily. Devon. Emily is de winnaar! Yay! Ja, ik vind toch dat de slijm van Emily een beetje mooier was, Devon. Vond je deze video leuk? Geef dan een duimpje
Tot de volgende keer. Bye! Wauw, de stretchy. Wow.